Welkom bij een nieuwe aflevering van Scheldemondig. En vandaag gaan we het hebben over muziek. En ik heb een artiest, die komt echt uit de regio, want hij komt uit Oostburg. Dus is echt om de hoek. Ja. En wie is dat? En nog met de auto gekomen zijn. En nog met de auto. Niet met de fiets. Jaco Ricardo is mijn naam. Ja, jij bent de zanger uit Oostburg. Ook wel een beetje bekend echt in deze regio, maar zit vooral in België volgens mij. Nou, ja, dat hoor je al een beetje. Ja. Ik raak mijn Zeeuws-Vlaams een beetje kwijt. Dat is niet goed, maar ik ben wel blij met werk in België. Ik zit ook in de streek overigens, maar het meest van al zit mijn werk in België. Ja, en hoe anders is dat? Ik weet niet of het anders is. Hier heb je, in België wordt er heel veel georganiseerd. In dit gebied wordt er wat minder georganiseerd. Misschien moeten we daar iets aan doen. Ja. Wie ben je eigenlijk? Jaco Ricardo. En ik ben een zanger, entertainer. Ik doe dat al heel lang. Al 20 of 21 jaar, eigenlijk nog langer. Maar daar komen we vast nog wel op. Maar ik ben nu van 98 ben ik zelfstandig. Nee, 98 lieg ik. 2008 ben ik zelfstandig als zanger, dus als beroep aan het werk. Ja, je zit eigenlijk in de regio Zeeland en vooral in België. Ja. Ik denk 70% België en 30% in onze streek. Ja, en wat voor genre maak je? Eigenlijk een beetje van alles, maar ik noem mij altijd de perfecte mix tussen slagers en foute hits. Dus dan zit heel veel in. Ja, waar moeten we dan een beetje aan denken? Ja, natuurlijk mijn eigen repertoire, maar de foute hits, je kent vast en zeker wel de Q-Music foute hitlijsten. Of neem ik te aan dat je dat kent. Ja. En daar maak ik keuzes in mijn nummers die bij mij passen, die laat ik dan speciaal voor maken. En ik laat medleys maken, zodat ik eigenlijk altijd in de ambiance sfeer zit. Wij noemen dat ambiance sfeer. Dus dat er altijd party is. Plezier en party. Dus eigenlijk als jij binnenstapt is het gewoon feest. Dat zeggen ze. En dat hoop je ook, toch? Meestal lukt dat wel. Ja, we gaan kijken naar een clip die je hebt gemaakt. Leuk. Je hebt er heel veel gemaakt. En heel veel, nog niet, maar ik heb er al in ieder geval zijn er heel wat. Ja. En waar we naar gaan kijken is, ik wil alleen maar bij je zijn. Kan je daar eens iets over vertellen? Ja, dat vind ik een heel mooi nummer. Vorig jaar hebben we daar een clipje van gemaakt en het nummer dan uitgebracht. Ik vind vooral de clip zelf heel erg leuk geworden. Een beetje in de stijl van de Happy Days, Grease hebben we ervan willen maken. Ik ben natuurlijk geen John Travolta, maar toch hebben we die sfeer proberen neer te zetten met die danseres erbij. En speciaal in de studio helemaal aangekleed in die stijl van de jaren 50. En ja, het nummer is dus gewoon een heel leuk nummer, vond ik al van oorspronkelijk. Oorspronkelijk is dat van, aan mijn oren moeten trekken, maar dacht dus die Springfield, Only Wanna Be With You. En wij hebben daar, ja dat is dus die Springfield, en wij hebben daarvan een Nederlandse versie, ik ging een Vlaamse versie zeggen, Nederlandse versie van gemaakt, ik wil alleen maar bij je zijn. Nou, het is aardig gelukt denk ik. Ja, ik vind hem zelf heel leuk. En we gaan hem delen met de kijkers. Ah, dat vind ik leuk. Nog niet precies hoe je het hebt gedaan, maar na vandaag kan ik je niet meer laten gaan. Want jij bent begonnen met dit spel, dus neem me nu niet kwalijk als ik dit vertel. Bij jou voel ik me fijn, ik wil alleen maar bij je zijn. Het maakt niet eens zoveel uit hoe je je gedraagt, er is iets in je ogen dat iets van me vraagt. Je bent net een engel, een visioen. Ik wist niet dat een ander dit met mij kon doen. Ik ken maar één refrein, ik wil alleen maar bij je zijn. Ik vraag niet om een ring, ik vraag je niet om een dans. Ik vraag je niet om zekerheid, ik wil alleen een kans. Want weet je lieverd, ik ben al gelukkig als je naast me staat. Al vrees ik een moment dat je de deur uitgaat. Ik zal je niet vragen om een zoen, al hoor je mij niet klagen als je het wel zou doen. Bij jou voel ik me fijn, alleen al door bij jou te zijn.
zand. Ik vraag je niet om zekerheid, ik wil alleen een kans. Want weet je lieverd, ik ben al gelukkig als je naast me staat. Al vrees ik een moment dat je de deur uitgaat. Ik zal je niet vragen om een zoen, al hoor je mij niet klagen als je het wel zou doen. Bij jou voel ik me fijn, alleen al door bij jou te zijn. Bij jou voel ik me fijn, alleen al door bij jou te zijn. Bij jou voel ik me fijn, ik wil alleen maar bij je zijn. Ja, ik wil alleen maar bij je zijn. Ja. Bij wie wilde je zijn? Ja, blijkbaar bij die jonge dame die naast me zat. Ja, er waren er meerdere. Je hebt redelijk uitgepakt ja, vond ik ook. Met de clip. Ja. Ja, hoe kom je eigenlijk op die ideeën? Ja, dus je komt met goede vragen joh, vandaag. Ik vond zelf, mijn idee was het om het in die stijl te doen van de jaren 50. Hoewel het originele nummer helemaal niet jaren 50 is, vond ik het gewoon leuk om die sfeer op te roepen. En dan heb ik bij die meisjes van de dans, dus ik naar daar te wijzen, maar die zitten hier niet. Maar de meisjes van de dansgroep van Brugge, die heb ik daarbij gehaald. En die hebben heel die omgeving eromheen eigenlijk verzonnen. Dus die hebben gezorgd voor die jaren 50 studio, die hebben gezorgd voor die leuke jurkjes en die Cree-stijl. En ja, zo is dat eigenlijk gelopen. Dus ik heb een deel zelf verzonnen en een deel hebben ze voor me gedaan. Ja, uiteindelijk doe je dat samen, ja. Maar het zingen doe je wel alleen? Of heb je ook al eens gekozen voor een duet? Ik heb wel eens in het verleden gekozen voor een duet, maar als zanger werk ik alleen. Of ja, met collega's. Vanmiddag was dat met collega's. Ja, want je treedt ook heel veel op, zeg maar, in België bij shows. Ja. Dan kom je collega's tegen. Ja. Ja, hoe gaat dat dan? Ja, zijn ze voor jou allemaal bekend? Want ze komen inmiddels allemaal uit wel. België. Ja, inmiddels wel. Het niveau, of het niveau niet, het circuit waar ik in zit, ken ik inmiddels wel de meeste artiesten van België. Ook in Nederland wel. Like Corrie Konings of zo, maar daar kom je toch ook de grote namen tegen als Jo Valli en Luc Steno enzovoort. En die ken ik inmiddels ook. En ze kennen mij ook. Ja, het volgende nummer, die heb ik zelf uitgekozen omdat ik zelf de clip eigenlijk wel leuk vind. Maar ook dan zeker denk ik zomaar dat ik het weet. Zeker het nummer ook. Ik weet al wat ik vanavond doe. Kun je daar eens iets over vertellen? Nou, dat is ook weer zo'n leuk nummer, hè. Ja. Ik heb je net al stiekem verteld, terwijl we naar die clip allemaal aan het kijken waren, dat ik ervoor kies om bekende deuntjes te nemen, omdat dat het beste werkt in het circuit waar ik in werk in België en hier in Nederland, dat de mensen het nummer herkennen. Dus deze is, en dan komt hij, ik kan hem niet uitspreken, maar een heel bekend nummer. Skoppie, plup, plup, je moet dat maar opzoeken, Joost. We hebben daar een hele mooie vertaling op gevonden, dus die was wel heel leuk. Ik weet al wat ik vanavond doe, ik heb zo zin in een rendezvous. En toen moest er nog een clip komen en dan hebben we, als je goed kijkt, zie je trouwens twee dezelfde meisjes zoals in de eerste clip. En we hebben er ook nog twee andere meisjes in gedaan. Ja, het zijn speciale meisjes. Zit er ook nog een boodschap achter de clip? Er zat geen boodschap achter, het moest gewoon een beetje rommelig worden en dat is het geworden. Ja, dat is aardig gelukt. Ja, we zijn gewoon gaan zitten, of niet gaan zitten, maar gaan staan. En we hebben gezegd, er moet gewoon een rommelige opname worden en zo is die ook geworden. En toch leuk. Ik weet wel wat ik vanavond doe. Ja, vier de liefde met mij. Ik weet wel wat ik vanavond doe, want ik heb zin in een rendezvous. Ik ga niet binnen zitten treuren terwijl het leven op me wacht. Wat kan me helemaal gebeuren als jij maar even naar me lacht? Ik weet wel wat ik vanavond doe. Wat dacht je van een land genoeg? Want is het leven van zichzelf niet al een bezoeking en zwaar genoeg? Dus waarom zouden wij niet dansen onder de maan tot morgen vroeg? Vier de liefde met mij, vier de liefde de hele nacht. Vier de liefde met mij, zonder dat je te veel verwacht. Vraag niet naar betekenis en of het lust of liefde is. Vier de liefde met mij, zonder dat je te veel verwacht. Ik weet
weet wel wat ik vanavond doe. Ik heb zo'n zin in een rendezvous. We zijn tenslotte niet geboren om heel alleen deze weg te gaan. Ik heb al zoveel tijd verloren, er is nog te veel ongedaan. Vier de liefde met mij, vier de liefde de hele nacht. Vier de liefde met mij, zonder dat je te veel verwacht. Vraag niet naar betekenis en of het lust of liefde is. Vier de liefde met mij, zonder dat je te veel verwacht. Vier de liefde met mij, vier de liefde de hele nacht. Vier de liefde met mij, zonder dat je te veel verwacht. Vraag niet naar betekenis en of het lust of liefde is. Vier de liefde met mij, zonder dat je te veel verwacht. Ik weet wel wat ik vanavond doe. Ik heb zo'n zin in een rendezvous. Vier de liefde met mij, vier de liefde de hele nacht. Vier de liefde met mij, zonder dat je te veel verwacht. Vraag niet naar betekenis en of het lust of liefde is. Vier de liefde met mij, zonder dat je te veel verwacht. Vier de liefde met mij. Wat me opvalt in de 2 clips die we nu gezien hebben, dat er heel veel dames rondlopen. Is dat nou elke clip dat je opneemt? Niet in elke clip, maar het gebeurt wel vaak. Ik vind dat altijd wel gezellig, dat de dames rondlopen. Ja, want het is feestelijk. Vooral dit nummer is ook weer heel gezellig. En het heeft ook altijd een mooi plaatje. Ik heb er nog eens een gemaakt. Ik weet niet of die erbij zit, maar Voel me hot, hot, hot heb ik ooit eens gemaakt. En heb ik 3 Braziliaanse danseressen laten komen, wat een prachtig plaatje opleverde. Ja, moet je allemaal naar mij kijken. Ja, je treedt veel op ook met foute parties, zei je al. Wat is voor jou fout? Nou, wat ik je zei, die Q-Music foute hits. Dus wat zijn de foute hits? Dat zijn eigenlijk de hits die het op de bruiloften altijd doen. Dus ABBA, Boney M, Born to Be Alive. Die stijlnummers, maar ook een Heb je even voor mij. Dat zijn eigenlijk foute hits, noemen ze dat. Je zal ze bijna niet tegenkomen op ABBA na. Zou je ze bijna niet tegenkomen in de top 2000, zeg maar. Ja, maar je staat op zulke feesten, maar je treedt ook op voor senioren bijvoorbeeld. Ook. Ja, dat doe ik niet. Dat doe ik ook wel wat van de foute hits, maar niet alles. Nee, welke genre pak je dan? Eigenlijk wissel ik niet veel voor de senioren. Ik heb altijd gezegd, ik doe heel graag voor senioren werken, maar ik wil me niet moeten aanpassen. Dat zeg ik nu een beetje raar, maar met aanpassen bedoel ik de nummers die ik breng, als ik voor jou zou moeten optreden, dus dan heb ik het wel meer over de Nederlandstalige nummers, de slagernummers, die doe ik ook bij hun. Dus Medleys, Mi Como, Sava, Eviva, España, maar ook dit. Vier de liefde met mij en dan laten we daar een bewegingje bij doen, die doe ik er ook allemaal in. Beweging met de ouderen? Ja. Je staat ervan versteld hoe de ouderen kunnen bewegen. Dat is echt waar. Ik kan ze alles laten doen. Ja, we hebben nog een clip klaarstaan. Dat is eigenlijk van je nieuwste single. Daar moet ik een beetje mee oppassen, want volgens mij komt er weer al één uit. Deze was van het voorjaar eigenlijk. Die is in mei of juni uitgekomen. En ik moet niks, maar het was nog wel de bedoeling dat er nog iets kwam dit jaar. Dus ik heb er nog eentje van mijn full CD gehaald en die komt aanstaande maanden uit. Ja, dat is Als we gaan, maar waar we nu naar gaan kijken is Liefde wint. Ja, leuk. Gaat over de liefde. Ja. Kun je eens iets vertellen over Liefde wint? Nou, Liefde wint is ook weer zo Love is All. Roger Glover, origineel. En dat ken je vast wel, hè, van 1973 of zo. En dan hebben we daar ook weer een mooie vertaling op laten maken. Liefde wint, het melodietje is altijd fantastisch geweest qua muziek. En ik vond de tekst ook heel leuk geworden. En dus wat kan ik er meer over vertellen? Dan moet je goed naar de tekst luisteren. Ja, je hebt er een mooie clip bij gemaakt. Ja, die vond ik ook zelf wel heel erg leuk. Ik vind eigenlijk alles wat ik doe erg leuk. Nou, gelukkig maar. Ik had weer een leuk idee. Ik had opgetreden in een café. Ik mag vast geen naam noemen, maar in een café in Brugge.
En dat was helemaal ingericht in de stijl van de jaren 50, 60 ook. Maar heel dat café vol allemaal zithoekjes en verschillende dingen. En ik zeg, als ik nou nog eens een clip opneem, moet het hier zijn. Dus het past. Liefde Wind hoorde het niet bij dat café, in principe in die oude stijl. Maar voor mij was het van, het valt er wel mee op. Dus ik heb mij in een kostuumtje gehezen uit de jaren 50. En hebben wij daar, denk ik, een heel leuke clip omheen gemaakt. Liefde Wind. Dacht je even dat het nooit meer goed kwam? Deed het leven even te veel pijn? Merkte je niet hoe ik je bij de hand nam? Ik zal er altijd zijn. Want alles wat je nodig hebt is liefde. Zie de wereld door een roze bril. Of je nu oud of jong of arm of rijk bent, het maakt niet echt verschil. Liefde wint, liefde wint. Als je dat weet zal het vanzelf gaan. Alles wat je nodig hebt is dat iemand van je houdt. Want zo is liefde. Ik hou van jou zoals ik van mezelf hou. Het gaat best zolang we samen zijn. En mocht je denken dat ik even weg ben, denk dan aan dit refrein. Liefde wint, liefde wint. Als je dat weet is het eenvoudig. Alles wat je nodig hebt is dat iemand van je houdt. Want zo is liefde. Wat je nodig hebt is liefde. En komt daarmee niet ieder mens op aard. Dus waarom zou het leven niet een feest zijn? Het is de moeite waard. Liefde wint, liefde wint. Als je dat weet zal het vanzelf gaan. Alles wat je nodig hebt is dat iemand van je houdt. Want zo is liefde. Liefde wint, liefde wint. Als je het weet is het eenvoudig. Alles wat je nodig hebt is dat iemand van je houdt. Want zo is liefde. Wat je doet, wat je zegt, het maakt dat jij beseft. De liefde is echt. Ben ik ver of dichtbij, ik ben jou, jij bent mij. De liefde maakt vrij. Liefde wint. We hadden het er net over, hier kwamen dan geen dames in voor. Nee hè? Het was low budget deze keer, ik dacht ik doe het dan maar alleen. Ja. Maar wel een heleboel special effects, heb je goed gekeken. Ja, daarom. Het was een keer iets anders. Ja. Liefde wint, zo heet ook... de full CD, ja. Je CD, de laatste, volgens mij, de laatste CD. Daar staat natuurlijk ook op Liefde wint, maar ook de twee singles die we natuurlijk eerder hebben gezien. Klopt. Als clip. Ja. En de nieuwe staat er ook op. Ja, Als we gaan. Ja. Oh, die heb je nou al verraaien, dan is... Nou, tegen de tijd dat het wordt uitgezonden. Ja, je begint al met zingen en meestal heb je dan ook wel een voorbeeld. Wie is het? Ja, dat vragen ze vaak, maar ik kan niet echt zeggen dat ik een voorbeeld heb. Ik heb wel heel veel artiesten die ik goed vind, maar om nou te zeggen van daar wil ik mee aan spiegelen of zo, dat niet. Ik heb wel overlaatst, heb ik een jeugdheldin geboekt in de show van mij. Dat was de zangeres van Pussycat. Dat was altijd wel mijn jeugdheldin. Dat vond ik niet dat het mijn voorbeeld is, maar wel een jeugdheldin. Prachtige liedjes, nog altijd. En ik heb die dame kunnen boeken in de show. En dat was voor mij wel heel mooi.
De laatste vraag, Oh. dat is meestal van, heb je nog een doel of wil je nog iets bereiken? Of staat er nog iets leuks op de planning? Ja. En voor mij staat er heel veel op je planning. Daarom, maar nou, mijn staat doel is dat nog- ik nog jaren door mag gaan, dus daar hopen we maar op. Dat ik nog een jaar of 15 verder mag. En heb ik op de planning heel veel dingen op de planning. Sinterklaas komt eraan en kerst komt eraan. En ik ben bezig met een kerstshow, die gaan we houden. Mag ik een naam noemen hier of denk je van niet? Anders moeten ze maar even op de website kijken. Maar die Ik komt zou vooral website... de websites kijken. www.chacoricaudo.nl Daar komt al informatie. Maar een leuke kerstshow hier in Zeeuws-Vlaanderen met een diner erbij. En je treedt niet alleen op. En ik treed niet alleen op. Tamara en Tom zijn er ook bij. En de dames? En Ginger is erbij. Oeh, Ginger. Dus Vergeet ik. er komen in ieder geval dames. Want 2 zonder dames. dames is 1 het- dame en een bijna dame. het wordt feest. Ja, zeker weten. Succes met alles wat je doet. Dankjewel. En waarschijnlijk komen we elkaar vast nog wel eens tegen Dat is goed. eerst hier in de regio. Dat is goed. Dankjewel. Bedankt voor het kijken naar deze aflevering over passie muziek. Graag tot de volgende keer.